Joey Veerman. Okay, I think it's about 2 months ago. Heerenveen en nu? I'm cold, didn't practice, but let's see what we can do in 5 minutes. Verona nog. Hellas Verona heeft zich officieel bij Heerenveen gemeld. Heeft ook een schriftelijk bod uitgebracht. Alleen Heerenveen wil nog niet toerappen. Hoeveel? Heerenveen denkt aan een bedrag van 10 miljoen plus. En Hellas Verona denkt aan een bedrag rond de 5 miljoen en een grote doorverkoop. Dat is een beetje To do this, open settings, 5 minutes, Er worden heel veel spelers met doorverkoop verkocht. high settings. Maar Heerenveen houdt vooralsnog vast aan een 10 miljoen plus. Maar ze hebben een analyse gemaakt van Joey. Okay, let's see wat what we zijn can do. principes zijn, waar hij best wel terecht komt. En dat is allemaal data-analysten hebben dat werk gedaan. En die hebben zeg maar 6 Europese clubs uitgefilterd. Maar zijn kwaliteit het best tot uitdrukking komen. En daarvan is Hellas Verona er eentje. Maar bijvoorbeeld ook Feyenoord. Ja, dus echt Feyenoord lijkt me veel logischer. Ja, veel logischer, maar Feyenoord heeft nu nog geen geld. En ze hebben wel geïnformeerd naar hem, maar Let's het is start niet again. concreet geworden. En als I'm je making kijkt a naar mess de of it. analyses, scoort hij op veel punten veel beter dan Ruud Ver op het middenveld. Ja, Zij zou hem heel erg- Jezus Veel betere Christus. voetballer. Ja, Chris. ja, maar ja, de cijfers liegen niet. Dus- Nee, ja. Leroy Verman. Ja. Die staat er achterin. Ja, die staat in de laatste linie, zag ik. Slapen, want hij heeft jaren bij Volendam gespeeld en niemand bij Feyenoord was geïnteresseerd in die jongen. Nee, nou, PSV heeft hem ook naar hem geïnformeerd. En die hebben lachende telefoon neergelegd toen ze dat bedrag van 10 miljoen plus hoorden. Ja, maar die hebben Flappy in gedacht, hè? Ja, en Joeken. Ja, Flappy. Hij is niet stil. Verona is nog wel grappig, want hij moet concurreren met de captain, met Miguel Veloso. Oh ja, dan moet het zeker niet doen. Die gaan niet meer, 5 miljoen als het waar is, die gaan niet veel meer bieden. Ik denk dat ze tussen de 5 en 6 miljoen willen gaan bieden. En het is concreet, ze hebben gewoon een schriftelijk bod uitgebracht. Dus hij is er enthousiast over. Maar Heerenveen is niet zo enthousiast. Die denken van ja, wij denken nog minimaal 5 miljoen plus extra te kunnen verdienen. Dat is nog 10 miljoen. Coronatijden, 10 miljoen. Maar Feyenoord zou eigenlijk de meest logische keuze voor hem zijn. Nee, want de buitenlandse clubs kijken altijd naar de tussenstap. Hè. Die kijken denk ik, Verona is een tussenstap. En voordat je bijvoorbeeld naar een grote competitie gaat in Duitsland of in Engeland. En zou Feyenoord een mooi uithangbord zijn. Maar Feyenoord heeft nog geen geld. Maar afgelopen zaterdag heeft Frank Arnezen voor het eerst met de groep investeerders gesproken. Die echt serieus geld met Feyenoord willen stoppen. En Frank dacht eigenlijk zaterdag van nou de zilvervloot komt binnenvaren. En we krijgen die 80 miljoen die gaan wij toegezegd krijgen. Maar Kijk hem kijken, hij is vrolijk. Hij dacht, dit wordt wat. maar ze dachten, hij dacht vrolijk. Maar de investeerders dachten, ja, leuk mevrouw, we hebben best geld. Maar dan moeten eerst naar 4, 5 spelers weg. En voordat we kunnen gaan investeren, willen gaan investeren. Want Doesn't we feel willen spelen very Dat good. heeft te maken met de salarislasten. Hè. Die moet je ook vrij spelen. Als een Jurgensen, die verdient rond de 1,72 miljoen per jaar. En als hij niet presteert, of zo in zijn contract blijft, ja, dan zijn er serieuze bedragen. Dus er moet eerst wat ruimte komen. En dan, Maar hoeveel willen ze insteken dan? Waar praat je over dan? Wat willen ze erin steken? 80 miljoen. Dat willen ze echt doen. Dat willen ze echt doen. Ze hebben heel lang gesproken. Martijn zei vrijdagavond ook, dat dacht ik. Ze hebben heel lang gesproken met Amerikaanse investeerders, met private equity partijen. Ze hebben de wereld rondgevlogen. Maar nu ook concreet aanbod gegeven uit Amerika. Van jongens, wij willen de club investeren. Maar de Rotterdammers zijn nu zat. Ik heb nu gezegd, wij moeten als groep Rotterdammers moeten wij die club naar een ander niveau brengen. Je hebt daar een stadion, wat we ook al hier meer hebben besproken. Stenen of benen. Nou, de stenen die komen wel. Maar nu als de groep zich echt serieus That will cost me. maken voor het bedrag, ja, dan kan Feyenoord weer meedoen. Nou ja, wacht even. Ik zou het ook wel wat vinden van die investeerders om die 80 miljoen toe te bouwen aan Frank Arnezen, die ook wel regelmatig een miskoopje ertussen heeft zitten. Ja, daarom denk ik ook dat ze eerst gezegd hebben, eerst moet je een groot aantal spelers kwijt, voordat wij over de brug komen om te investeren. En ze zullen ongetwijfeld, ze zijn niet gek met Rotterdam, dat ze daar wel voorwaarden aan gaan stellen. Hè? Dat ze niet een vrijbrief is om dat geld over de brug te gooien. Dus er zal een gedegen beleid opgemaakt moeten worden, maar het is wel heel serieus. Ze kunnen beter aan de slag met de jeugdopleiding. Ja, die heeft natuurlijk een prachtig jeugdcomplex. En dat is, voor mij komt het generatie, na de huidige generatie schijnt een hele goede lichting te zijn. Dus we moeten nog een paar jaar wachten. Bram, wie moet er nu nieuwe bondscoach worden? Gewoon even zo tussendoor. Petrovic. It will be very Petrovic. Die Zwitserland. zit in de Breed. voorraadprogramma, dat weet ik. Ja, dat weet ik. Ja, nee. Petrovic? De bondscoach van Nederland. Ja, Nederland? Petrovic. Letko Petrovic van Willem II. Nee. Willem II. Nee, van Zwitserland. Zwitserland. Oh, Petrovic. Kijk, Ik zo snap kennen. Die was zo'n ijskonijn, die had helemaal geen emotie, die man. Nee, Ja, maar daarom had hij misschien wel een goed resultaat, denk ik dan misschien. Ja, maar ze willen geen buitenlander. I don't have the Maar feeling. wat vind je op zichzelf van het idee? Om het even aan de kenner te vragen. En dan kijk ik naar jou. Oh ja, nee, ja. ja, kijk wel verbaasd erbij. zou ik Dat heb ik nog nooit gehoord. Nee, ik vind dat we niet meer terug moeten keren naar die oude hap. Want
terugvallen op die 70-plussers. En dat je gewoon een jongere generatie, de 50ers, die genoeg levenservaring hebben voor een leidinggevende functie, de kans moeten geven. En als ze tekortkomingen hebben, dan moet je Too many mistakes. iemand ernaast zetten die tekortkomingen een beetje opvangt. Want we kunnen toch niet eeuwig om verhaal blijven roepen, dat vindt hij wel lekker. Nee, dat heb ik begrepen. Dat is ook niet zo, denk ik. Maar wat is jouw mening over Petrovic, over die trainer van Zwitserland? Nou, Want laat ik zeggen, op mij... Aandelen bij die man of zo, Bram? Nee, maar kijk, nee, maar die man die heeft... Nee, ik ben ook geen zaakwaarnemer. Nee, want dat is niet van hem. Nee. Op mij maakte die man indruk. nee, die man die was de rust zelf. Hè. Ja. Je hebt veel van die trainers die voor de dugout als een dorpsidioot gedragen om hun eigen nervositeit kwijt te raken. En die man die stond heel cool te analyseren. Onvoorlicht vond ik dat hij had. Ja, die man straalde dat echt uit. Ja. Nou goed, Petrovic gaat hem dus niet worden. Wat miste Frank de Boer in jouw ogen, Noorderman? Kijk, Johan wil dus de jongere generatie toch een kans geven, de Giovanni van Bronckhorst. Niet zozeer Cocu had ik de indruk, maar meer van... Nou, als ik tussen die twee moet kiezen, dan kies ik voor Van Bronckhorst. Ja. 73. Yeah, it felt very bad. I think I can do better. Depends a little bit on the day. I think last time was 75. But I always do it like this, cold, to have a real score. Because I can practice and do a new one tomorrow. Maybe tomorrow I'm better, but I really want a fair score. So it's 73 for this time. Let's see how we stand in a couple of months. Hope you enjoyed the video and I hope to see you next time. Bye bye.